Welkom aan u allen. En als je zo door de deur naar buiten kijkt, dan is er iets heel nieuws. Dan is er op het Hendrik van Veldeplein een fantastische fontein. Als je dus door dat licht ziet en kijkt naar buiten en denkt, goh, hebben we iets nieuws gekregen tussen de beide kerken in. Een fantastische fontein, maar het blijkt toch gewoon de regen te zijn. U allen heeft de regen getrotseerd en dat is bijzonder, want het is best een forse regenbui. Ik zal proberen wat extra luid te spreken. Bijzonder welkom natuurlijk ook aan onze beide gastsprekers. Monsieur Gerard de Korte en dominee René de Reuver. Hartelijk welkom. U komt van ver en heeft ook dus veel regen getrotseerd. Maar ik weet dat u hier in de omgeving toch weer bij vertrouwde mensen geweest bent en met elkaar wat heeft kunnen eten. Welkom. Mijn naam is Ed van der Vorst. Ik mag u door de avond heen leiden. Straks ook een discussie leiden. En ik heb net al een aantal vragen gekregen. Waarom heb je dit kruis? En dat gaat iemand van ons toelichten. En ik vraag een van onze commanderijleden. Ik ben er even kwijt. Ja, hier zit ze voor. Kok, zou jij daar iets over kunnen vertellen? Ja, goedenavond allemaal. Ik ben een van de ridders van de orde van de Ridder-Tempeliers. Samen met Ed, met Marijke, André, Chris, Lia, Nicky, Minke, Gerry. En vergeet ik nou nog iemand? Nou niet meer, hè? De vorige keer was ik er eentje vergeten. Wij zijn hier om te zorgen dat u een fijne avond hebt. Wij willen dat gastheer, gastvrouwschap graag goed invullen. Maar ik wil ook even iets zeggen over de Ridder-Tempeliers. Wij zijn een internationale katholiek ecumenische orde. En wij zetten ons in met woord, gedachte, gedrag, daad voor welzijn van de medemensen die dat nodig hebben. En wij willen onze bijdrage leveren aan een goede, betere samenleving. Voor ons is het van belang de vrijheid van godsdienst en dus ook de dialoog tussen de verschillende geloven. En we willen graag een bijdrage leveren, inzetten en verbindend zijn. Die internationale orde, dus over 60 landen, die kent in Nederland zo'n ruim 50 ridders. Verdeeld in wat wij noemen commanderijen. En wij zijn van de commanderij Sint Christophorus, naar de kathedraal in Roermond. In juni volgend jaar gaan wij meelopen met onze witte mantels en ons halskruis in de heiligdomsvaart. Dat hebben we voorgaande jaren ook gedaan. Maar dit jaar wilden we ook graag meer doen. Dus het was een hele mooie gelegenheid om bij alle avonden dat we het hebben over bruggen bouwen, om te zorgen dat wij bijdragen samen met de mensen van de kerk, dat u gewoon een hele fijne, boeiende avond hebt. Dat is onze inzet. Vanavond is het thema geloof bouwt bruggen. Ja, zo zou het moeten zijn, idealiter. Maar als wij op dit moment rondom ons heen kijken in de wereld, dan is dat met dat geloof wat bruggen bouwt, dat is nog niet zo heel ruim voorhanden. Daar kunnen we ons dat kan heel erg pijn doen, daar kunnen we ons ook heel veel zorgen over maken. Maar het is niet alleen op grote schaal, het is ook heel klein en dichtbij, tussen onszelf. Ik ben vicevoorzitter geweest van de Unie van de Katholieke Bonden voor Ouderen. En wij wilden fuseren met de PCOB, de protestanten. Nou, wat is makkelijker dan dat? Christenen onder elkaar, katholieken en protestanten. Het is niet gelukt. En ik was werkelijk verrast hoe verschillend je kunt zijn. En dat uitzicht dan onder andere in hoe je nadenkt hoe een organisatie in elkaar gestoken moet worden. Hoe verschillend je kunt zijn, terwijl je beide gewoon heel goed christen bent. Dat is al ingewikkeld. Het wordt alleen maar ingewikkelder als we het ook nog met andere geloven willen. Dat is echt een uitdaging.
Daar gaat het vanavond over en daar gaat Ed de introductie voor doen. Ik wens u een hele fijne avond. Dankjewel. Dit was gelijk al een inleiding op het thema. De heiligdomsvaart is al even genoemd. Om hem wat extra accent te geven, staat hier een hele mooie kaars met de heiligdomsvaart. En ik denk dat we daar gewoon een symbolische start mee moeten maken. Dus ik wou één van u vragen om de kaars officieel aan te steken. Dan kunnen we de avond beginnen. Ja. Je mag ook even deze kaars te hebben als dat handig is. De eerste keer in mijn bestaan als scriba dat ik zoiets doe. Dus... Dan hebben we toch iets unieks hier meegemaakt. Ja, dank u wel. Dus de avond is nu formeel geopend. Ik wil wel zeggen dat hier op de eerste rij zit ze. Ellie de Haan is een drijvende kracht ook achter de hele organisatie. Samen met Dorrie Hostenbach en Chris Knoet. Met z'n vieren proberen we deze avonden rond te krijgen. Maar er is er nog eentje die meewerkt, maar die werkt op wat afstand. Dat is Roderick van Attekum, die meekijkt op dit moment live in Rome. Dus we zijn ook internationaal bezig. Nou, Cor heeft net al iets al gezegd over de bruggenbouw tussen de twee geloven. We hebben de verbinding met Rome nu, dus ik denk dat ik aan één van u het woord geef. Wie begint? Meneer Reuven. Zal ik hem daar? Dat is misschien makkelijker. Dames en heren, dank voor de uitnodiging om hier te zijn. Zoals ik zo net al zei, dit is voor het eerst dat ik een heiligdomsvaartkaars aansteek, om zo te zeggen. En ook voor het eerst dat ik op een dergelijke avond iets mag zeggen. Dus ik ervaar dat als een grote eer. Dus dank u voor de uitnodiging. Toen Ellie, want ja, haar naam is al genoemd, mij vroeg en gelijk het kader wat aangaf om vanavond iets te zeggen, toen was er voor mij niet zoveel tijd nodig om een beslissing te nemen. Vanwege twee redenen. Het eerste, het thema, geloof bouwt bruggen, prachtig thema. En ook omdat Ellie aangaf, ja, dat zou samen zijn met Monsieur de Korte. Dat is ook een voorrecht, om altijd samen op te trekken. Dus in die zin, dank voor de uitnodiging en fijn om hier te zijn. Ik dacht wel bij de stelling, en u gaf zo net ook al iets daarvan aan, eigenlijk is het best een bouwde stelling. Geloof bouwt bruggen. Religio, dat is duidelijk, dat heeft met verbinden te maken. Maar geloof bouwt bruggen. Daar is eigenlijk wel wat moed voor nodig om dat te stellen. Want je zou zonder veel moeite ook het tegenovergestelde kunnen beweren. Dat het geloof geen bruggen bouwt, maar bruggen afbreekt. Dat het geloof verdeelt. Een bron van conflict is en een bron van oorlog. En we kennen daar in de grote christelijke traditie natuurlijk ook genoeg voorbeelden van. Als we wat verder teruggaan in de traditie, 1054, waar de kerken in het oosten en het westen uit elkaar gingen. De Reformatie, de 16e eeuw, waarin Europa, tussen haakjes natuurlijk, want toen spraken we nog niet zo over Europa zoals wij dat nu doen, maar ook uit elkaar gingen, maar ook als het gaat over de 19e en de 20e eeuw in de Nederlanden. De zuilen waarin we opgesloten raakten,
als Rooms-Katholieken en als protestanten en als socialisten. En, dus het was veel breder dan alleen het geloof. En waarin er nauwelijks bruggen waren tussen die verschillende zuilen. Ik weet niet hoe het bij u was hier precies, maar ik weet het nog wel ook van mijn ouders de verhalen. Als protestant kocht je niet bij een katholiek. Nou ja, dat katholiek natuurlijk betekent algemeen christelijk, dat we allemaal katholiek zijn. Maar u begrijpt wat daarbij bedoeld werd. Rooms-katholiek. We herkennen het allemaal. En ook als we denken aan de geopolitiek, ook tot op de dag van vandaag, de godsdienstoorlogen, ook al wil menigeen soms een geopolitiek conflict wel reduceren tot een godsdienstoorlog. Mijn zin is totaal onterecht. Maar toch, religie speelt daar ook een grote rol. De kruistochten. Nou, we kennen ook natuurlijk allemaal de mensen die bij een verschrikkelijke aanslag Allah Akbar roepen. Rusland, Oekraïne, ik vind dat ook altijd wel heel aangrijpend eigenlijk. Hè? Want het zijn twee christelijke naties die op elkaar botsen, om zo te zeggen. En de een zegt, dit is een heilige strijd en door het geloof eigenlijk ingezegend. En de ander niet zo heel veel anders eigenlijk. Dus hoe dat een interne christelijke strijd ook van volken is. En nog een voorbeeld, als we denken aan de seculiere samenleving die wij kennen, dan lijkt het alsof de wetenschap ons nog verbindt. Hè? Dat wat je zeker kunt weten en wat verifieerbaar is, daar zijn we het allemaal toch over eens. Alhoewel, in onze tijd lijkt dat ook steeds minder vanzelfsprekend. Maar het geloof, zo is nog bij menigeen toch wel het idee van, ja, laten we daar maar niet over beginnen. Prachtig als je dat persoonlijk hebt, maar voor de samenleving, dat bindt niet samen. Geen moeite dus om het tegenovergestelde te beweren dan dat geloof bruggen bouwt. En toch, de euvele moed hebt u genomen om dat thema te kiezen. En mijn zin is ook zeer terecht. Want als het gaat over het geloof dat bruggen bouwt, dan moeten we misschien ook wel naar dat wat ons ten diepste ook samen bindt. God. Op onze geschiedenis, onze gezamenlijke geschiedenis, ook als kerken. Nou ja, daar is heel wat op aan te merken. Kritisch ook. Maar tegelijkertijd ook als we naar concrete praktijken van kerken nu gaan, worden er net al een paar voorbeelden van. Dan zijn er ook prachtige voorbeelden te vinden waar dat wel gebeurt. Zorg voor vluchtelingen, voedselbanken, de Passion. En zo zouden we nog veel meer voorbeelden kunnen noemen. Nog weer een laag dieper, als het gaat over God, de bron van ons bestaan. De drie-enige, Vader, Zoon en Geest. In die drievuldigheid zijn geen drie los van elkaar staande entiteiten, om zo te zeggen. Maar het is toch wel prachtig dat eenheid en drieheid, meervoudigheid samen opgaan. Je zou kunnen zeggen een dwarsverbinding, brug in God zelf tussen Vader, Zoon en Geest. God als de grote bruggenbouwer. Ik wil daar eigenlijk een dikke streep onder zetten. En daarom ook de opdracht natuurlijk en de uitdaging aan ons allen om dan ook zelf bruggenbouwers te zijn. Als we spreken over God, dan spreken we met 3 woorden. Vader, schepper, Zoon, Messias, Geest, trooster. Het is geen in zichzelf gekeerde godheid, om zo te zeggen, of God, maar God in beweging. Die bruggen bouwt tussen die verschillende, ja, hoe moet je dat zeggen? Je zou kunnen zeggen, vormen van God zelf zijn. Telkens in gesprekken meervoudige identiteit en toch een eenheid. Een brug verbindt, schept eenheid, om zo te zeggen. Drie-eenheid is mijn zinziens dan ook geen star dogmatische formule. Iets vanuit het hoofd te zeggen van nou ja, zo zit het toch helemaal. Wat mij betreft is dat ook wel zo, daar gaat het niet om. Maar dat is te smal om dat alleen maar te zeggen. Maar een poging om die gelaagdheid
In God zelf ook. Als Vader, Zoon en Geest te verwoorden. Drievuldigheid. Die brug naar de ander. De ander is nooit een kopie van mijzelf. Maar die is in de uniekheid schepsel voor God net zo goed als dat ik dat zelf mag zijn. En dan die verbinding te zoeken. Zoals God zelf dat in zichzelf ook is. Dus een bron van een brug naar elkaar toe. Een paar woorden over die namen voor God als Vader, Zoon en Geest. Wij met het apostolicum geloven, zo begint het ook direct, ik geloof in God de Vader, de Almachtige, Schepper van hemel en aarde. Almachtige Vader begint het ook al mee, hè? Dat is het eerste woord. Een vader die niet zonder kinderen wil zijn. En het bijzondere van kinderen is dat ze wel uit dezelfde ouders voortkomen, maar dat ze toch nooit kopieën van elkaar zijn. Nou ja, misschien even een twee-eiige tweeling, maar dat is zeer uitzonderlijk om zo te zeggen. Gaat u maar na in uw eigen gezinnen, als u broers en zussen hebt. Je voelt de nauwe verwantschap, maar je voelt ook altijd weer de eigenheid van de een en van de ander. Prachtig toch eigenlijk, als je erover nadenkt. En die liefde van de ouders, waardoor je beide ontstaan bent, die broer, zus van jezelf en jijzelf, dat is wat je verbindt natuurlijk ook. Liefde van God die ons met elkaar verbindt. God de Vader, die niet zonder kinderen wil zijn, maar die de brug is naar zijn kinderen zelf. De schepper van hemel en aarde. Dat is ook wel goed om dat ook even te onderstrepen. We worden ons dat denk ik steeds meer bewust. Dat God niet alleen maar de vader van ons mensen is, maar de schepper van hemel en aarde. Dus ook die natuur doet volop mee. Ook weer die verbinding. Die natuur staat niet op zichzelf, maar daar zijn we mee verbonden door God zelf. Die onze vader is en die tegelijkertijd ook de schepper van hemel en aarde is. En dan wordt er ook nog bij gezegd de Almachtige. Nou ja, dat geeft ook allerlei discussies natuurlijk wel. Hè, dat begrijpt u zo. Zeker als je daar dogmatisch over gaat rationaliseren. Maar als je het eens zo formuleert dat tenslotte de liefde alles overwint. Het sterkste is wat ons tenslotte samen bindt. Waar we van mogen leven. God zelf als de bron van die liefde. Over bruggen bouwen gesproken. Niemand kan toch zonder die liefde. Zo de schepper van hemel en aarde. Zo zet ons, zo is in de eerste eeuwen het geloof verwoord. En zo zet de kerk van alle tijden en plaatsen eigenlijk in. Als een brug naar elkaar toe. Als een brug ook naar de schepping toe. Naar de schepselen. En dat is breder dan alleen wij mensen. Om zo te genieten van het klimaat, van de natuur, van elkaar. Juist in die diversiteit. Want als er geen, kloof is, dat kan een rivier zijn, dat kan iets anders zijn, dat kan een spoorweg zijn in het verkeer natuurlijk. Een brug overbrugt natuurlijk. Als alles precies hetzelfde is, hoef je geen brug nodig. Maar juist die brug die je nodig hebt om die twee met elkaar te verbinden. God de Vader, almachtige schepper van hemel en aarde. De Zoon, Jezus Christus. God die redt. Concreet in de menswording van Jezus. Opnieuw, om zo te zeggen, een brug naar ons mensen toe. Die niet zegt, zoek het uit en mooi als je er nog wat van maakt. Maar die met ons is. De brug van Gods wegen naar ons mensen individueel en daarmee ook naar ons mensen naar elkaar toe natuurlijk. Jezus is het verhaal van één met ons, in vreugde en verdriet, in lijden en sterven, in opnieuw opstaan, opstaan in opnieuw beginnen. Als redder die het leven openlegt, over een brug gesproken. Een doel dat geen mens in eenzaamheid onbereikbaar blijft, maar dat elk mens bereikt wordt door de liefde van God, zodat je weer leven kunt. Als je op een eiland zit en er is geen brug,
dan ben je aan jezelf overgeleverd. Dan is er niemand die naar je toe kan komen. Maar juist die brug zorgt voor die verbinding. En zo is God met ons. God met ons, Immanuel. Een woord van Jezus zelf. Een brug naar ons mensen toe. En tegelijkertijd, als je het evangelie leest, nu even kort, trouwens ook breder naar de hele schepping toe. Jezus die ook de verzoener en redder en heiland voor de hele wereld, ook voor zijn hele schepping wil zijn. De geest, tot slot. De geest van Christus als een ander woord voor de geest ook trooster. Over een brug gesproken. In je verdriet, in je moeite. Niet zo goed weten of helemaal niet meer weten hoe verder te moeten. Zo'n trooster die er met je meeloopt en als het ware de arm om je heen legt en zegt, kom, we gaan verder. Of als je onrecht aangedaan wordt en je kunt er niet tegenop, tegen die grote stemmen die jou de baas zijn. Zo'n trooster, iets van een advocaat die zegt, wacht even. Ik neem het voor je op. Ik laat je niet alleen. Over een brug gesproken. Zo wil de geest er toch zijn, als vernieuwer, als trooster, als advocaat, als God zelf die het voor ons opneemt. Zo tekent de schrift ons God. Tegen de werkelijkheid die we maar al te goed kennen vaak in. Waarin bruggen afgebroken worden en mensen aan hun lot overgelaten worden. En er niemand is die voor je opkomt. En we in onze bubbels ons terugtrekken. En we tegenover elkaar komen te staan. Geloof bouwt bruggen. Dat is daarom ook, omdat God zelf zo is, de roeping en de uitdaging voor een ieder van ons. Tegenover die samenleving, de zuilen zijn allemaal afgebroken, maar de bubbels zijn ervoor in de plaats gekomen. En we zitten er vaak ontzettend in. En dan worden we tenslotte alleen maar kopieën van onszelf. Ook via de sociale media, als je daarop zit. Ze zien precies, en met de algoritmes, wat je leuk vindt. En je krijgt berichten die alleen maar bij jezelf passen. Die een soort kopie van jezelf worden. Ja, dan heb je geen brug meer nodig natuurlijk. Want het wordt alleen maar een vermenigvuldiging van jezelf. Christelijk geloof God zelf gaat erom om de brug ook naar die ander te slaan. Telkens weer opnieuw. Tegenover de exclusiviteit van mijn identiteit. Als jij niet bent zoals ik, dan weg met die lui uit Nederland. Of om maar een citaat uit X te gebruiken. Nee, je zorgt de opdracht, uitdaging voor een brug. Tegenover cynisme of tegenover, nou ja, laat ik er maar wat van maken, want ja, morgen eindigt het toch. Een soort pluk de dag idee, hè, van morgen sterven we, dus ik zorg voor mezelf en de wereld is niet zoveel groter als ikzelf. De roeping om bruggen te bouwen. Daar is denk ik wel veel geloof voor nodig. Telkens weer veel zicht op God zelf. De Vader, de Zoon en de Geest, die drie-enige God die bruggen bouwt. In de bizarre werkelijkheid van ons mensen. Dat was vroeger denk ik niet veel anders dan nu. Dat is nu niet zoveel anders dan vroeger het was. In die werkelijkheid klinkt het woord van het evangelie. Van God zelf die bruggen bouwt. Over kloven en verschillen één. In samenleving en in de kerk. En daarom prachtig om met het thema bezig te zijn. Geloof bouwt bruggen. Dank u wel. Als het goed is, hebt u ook van mij een handout in handen gekregen. Dominee Dreuver heeft eigenlijk een heel
bijna systematisch theologische benadering gegeven van het godsgeheim, zoals dat in christelijke perspectief benaderd wordt. Toevallig zaten wij in de auto. Het klassieke christendom heeft 2 zuilen. Dat is het geloof in de incarnatie, in de menswording van God in Jezus Christus. En dat is eigenlijk ook de reden waarom uiteindelijk in de kerk over het godsgeheim als Vader, Zoon en Geest gesproken is gaan worden. We kunnen die 2 zuilen van incarnatie en triniteit niet van elkaar losmaken. En dat is eigenlijk het klassieke christendom dat, zeg maar, Rooms-Katholieken en protestanten met elkaar delen. Ik heb een iets andere insteek. Ik ben van huis uit historicus, dus u zult een wat meer historische insteek zien. Maar ik begin eerst even met de samenleving van vandaag. Wat is de context van het kerk zijn vandaag? En dan kun je zeggen, ja, het centrale woord is kwetsbaarheid. De christelijke gemeenschappen in Nederland zijn kwetsbaar geworden en dat heeft zowel een kwantitatieve als een kwalitatieve dimensie. Kwantitatief heeft het te maken met krimp. Alle cijfers lopen terug. Vroeger kon je nog een cynische grapje maken, behalve de christelijke uitstuitcijfers, maar zelfs die cijfers die lopen terug. Dus minder kerkbezoek, minder dopen, minder eerste communies, minder vormsels, minder huwelijken, minder uitvaart in de kerk. En tegelijkertijd, en misschien is dat nog net zo spannend, een kwalitatieve kwetsbaarheid. En dat heeft te maken met religieuze onzekerheid tot in het hart van de parochies en van de kerkelijke gemeenten. Ik denk dat het verschil tussen binnen en buiten op dat terrein heel betrekkelijk is. Dat alle gelovigen ook delen in de onzekerheid van het geloof in de cultuur. Dat heeft wortels, diepe wortels. Je kunt denken natuurlijk aan de verlichting, aan de afklering van de 18e eeuw. En de democratisering van dat denken van de verlichting van de 18e eeuw. Maar ik denk met name ook aan wat Paul Ricoeur genoemd heeft de meesters van het wantrouwen van de 19e eeuw. Weinigen van ons zullen Karl Marx gelezen hebben, of Sigmund Freud, of de boeken van Darwin, of van Nietzsche. Maar we hebben allemaal daar elementen van meegekregen tot op de dag van vandaag. En Paul Ricoeur noemt ze niet voor niets de meesters van het wantrouwen. Zij hebben in onze cultuur enorm fundamenteel wantrouwen gecreëerd ten opzichte van de overgeleverde traditie. Hoe is het met schepping en evolutie? Nog steeds een spannend thema, denk ik meer nog in de protestantse wereld dan in de katholieke wereld. Maar ook de spanningen die er zijn rond de projectietheorieën. Scheppen wij God of heeft God ons geschapen? Karl Marx en Sigmund Freud hebben beide vanuit eigen perspectief van die projectietheorieën in de wereld gebracht. Tegelijkertijd is het denk ik niet nodig om daarom te gaan somberen. Je kunt altijd zeggen, is het glas nu half leeg, half vol? Maar ons in te zetten op een hartelijke en heldere christelijke gemeenschap. Waarom? Omdat, en dan denk ik ook aan Charles Taylor, de grote Canadese filosoof, die denk ik nogal wat van u ook kennen. In het dikke boek Seculiere Tijd, waarin hij een soort cultuurfilosofische beschouwing geeft van de laatste 500 jaar. Wat is er in de cultuur gebeurd? Dat in 1500 het geloof in God min of meer vanzelfsprekend is en dat in 2000 dat geloof in God in de westerse samenleving niet meer is dan een optie. En tegelijkertijd zegt hij ook, als katholieke filosoof, er is niet alleen onzekerheid in onze geloofsgemeenschappen, er is ook verlangen. Er blijft in het hart van de mensen een verlangen naar het goddelijke. Desiderio naturale, dus een natuurlijk verlangen van het schepsel naar de schepper, van het tijdelijke naar het eeuwige. En dat zit in ons ingeschapen, zou je kunnen zeggen. Dat is een beetje de context van waaruit wij als kerken functioneren en bruggen mogen bouwen. En dan komen natuurlijk, dan heb ik al gelijk een fout gemaakt vandaag, want ik had natuurlijk moeten zeggen Servatius. Maar ja, ik kom van boven de grote rivieren, dus ik ben met Willy Brothers begonnen, maar vandaag heb ik u wat bijgeleerd. Ik wist het trouwens wel, maar het bewustzijn dat hier al in de 4e eeuw een bisschop was die functioneerde. Terwijl natuurlijk, ik kan het ook weer enigszins
rechtbreien. Willibrord wel geldt in de katholieke kerk als de patroon van de Nederlandse kerkprovincie. Maar die komt pas in 690 naar ons land. Hè. Dus zit je toch rond 700 eeuwen later dan Servatius. Dominee de Reuve heeft al gezegd, die christelijke gemeenschap die valt uit elkaar, 1054, 1517... zowel de breuk tussen de Oosterse en de Westerse kerk als binnen de Westerse kerk de breuk die dan ontstaat. Maar niet alleen kommer en kwel, want de laatste eeuw zien wij een tegenbeweging van breuk naar herstel van eenheid. De ecumenische toenadering, en ik beschouw dat, als historicus moet ik altijd wel voorzichtig zijn natuurlijk, maar het is wel meer geschiedtheologie dat je dat kunt zien als het werk van de Heilige Geest. Nou, het begon onder studenten, het begon in de wereld van de missie en de zending. En er zijn een paar grote momenten te noemen. Natuurlijk de oprichting van de Wereldraad van Kerken in Amsterdam in 1948. Met daaraan gekoppeld een hele bekende predikant, Dr. Visser het Hoofd, die ook jarenlang centrale figuur is geweest binnen de Wereldraad van Kerken in Genève. Maar ook, denk ik dan, als bisschop aan het Tweede Vaticaans Concilie. Eigenlijk is dat, met de nodige voorbereiding, de ecumenische omslag in de katholieke wereld, in de Rooms-katholieke wereld, met de verklaring Unitatis Ret Integratio. En dan kunnen we ook een grote katholieke theoloog noemen, namelijk kardinaal Willebrands, die in Rome 10 jaar lang de Pauselijke Raad voor de Eenheid van de Christenen heeft mogen leiden. En in die zin een enorme betekenis heeft gehad in de ecumenische toenadering van de Rooms-Katholieke Kerk tot de andere christelijke tradities. Ik heb hem nog mee mogen maken in Denenkamp toen hij aan het rusten was, zeg maar, helemaal op het eind van zijn leven, bij de zusters Franciscanessen. En hij kon fantastisch vertellen, want alle groten uit de christelijke wereld kende hij. Ik ben zelf gepromoveerd op een protestantse theoloog, een vriend van Karel Baart, Eduard Toornijssen. Hij had beide theologen in Basel ontmoet. En zo kon je eindeloos veel protestantse theologen die hij gezien had, maar ook orthodoxe theologen, bisschoppen, had hij allemaal persoonlijk leren kennen. En natuurlijk dan, maar dat is nog pas vrij recent, de Raad van Kerken bestaat pas sinds 1968 in Nederland. Dus we hebben wat dat betreft na eeuwen van verwijdering, zelfs van moord, we hebben elkaar vermoord. Laten we dat ook wel wezen. Katholieken hebben protestanten gedood. Omgekeerd hebben protestanten katholieken gedood. Daar zijn we niet trots op, integendeel. We hebben elkaar ook vaak genegeerd, langs elkaar heen geleefd, in onze eigen zuilen. Niet bij elkaar boodschappen gekocht, bij wijze van spreken. Dat was nog maar minst erger misschien. Maar dat is allemaal voorbij, gelukkig, denk ik ook. En recent zien we dan ook nog een verbreding van de ecumene. In Nederland althans zeker. Kleine orthodox-protestantse kerken en ook evangelische christenen die meer en meer ecumenisch worden. Ik denk aan een project waar ik zelf bij betrokken ben geweest. Wij kiezen voor eenheid. Maar ook het project Nederlands Christelijk Forum, dat nog elk jaar met kerkleiders bij elkaar komt voor een studiedag. Gestart door een van de voorgangers van dominee de Reuve, dominee Plezier. Maar ook de oud-katholieke aartsbisschop Verkammen en de evangelische predikant Sleebos. Ik denk aan de Nationale Synode, Protestants Forum. Ik ben jarenlang bevriend geweest met dominee de Vijter, een van de voormalige prezes van de protestantse kerk. En die kende ik. Hij woonde in Kampen, ik woonde toen in Zwolle. We hebben elkaar leren kennen en wij herkenden elkaar ook in ons christen zijn. En ik heb meerdere van die zittingen van de Nationale Synode als waarnemer, dat was immers een protestants forum, maar als katholieke waarnemer mogen bijwonen in de grote kerk van Dordrecht. En we hebben natuurlijk, ik denk ook u, in 2017 samen 500 jaar reformatie herdacht. Het is al even genoemd, we
we hebben natuurlijk ook enorme tegenslagen in de ecumenische beweging. En misschien op dit moment is de grote tegenslag natuurlijk de crisis binnen de orthodoxie. Dus dat de patriarch met de meeste gelovigen doelbewust, openlijk een oorlog ondersteunt van de Russische staat. En de botsing die dat geeft, bijvoorbeeld tussen patriarch Kirill van Moskou en patriarch Bartholomeus van Constantinopel, die een veel opener houding heeft en bevriend is bijvoorbeeld met Paus Franciscus. Paus Franciscus komt sterk op voor de natuur, denk maar aan Laudato Si. Patriarch Bartholomeus geldt ook als de groene patriarch, heeft veel geschreven over de orthodoxe traditie en juist de zorg voor Gods schepping. Maar die oorlog tussen Rusland en Oekraïne is natuurlijk een enorme tegenslag dat twee orthodox-christelijke naties elkaar zo zijn gaan bestrijden. In de ecumene is veel bereikt. We zien elkaar als broeders en als zusters. Dus we hebben het niet meer over ketters, we hebben het niet meer over papen, maar we zien elkaar als broeders en zusters in Christus. En ik denk ook dat dat theologisch te bewijzen valt. Dat er meer is dan ons verbindt, dan dat ons onderscheidt. En ik heb dat wat op een rij gezet. De Heilige Schrift als bron van godskennis. Het geloof in de God van Israël, dat hebben we gelukkig ook ontdekt. Door schade en schande misschien ook wel. Zeker in katholieke kring. De Calvinistische traditie was natuurlijk toch het belang van de oud-testamentische God was sterker in beeld, denk ik, dan bij de gemiddelde katholiek. Maar wij beseffen meer en meer dat de God die wij aanbidden is de God van de Heilige Schrift, die zich aan Israël heeft geopenbaard. En waarbij, Paulus zegt dat zo mooi in de Romeinenbrief, als wilde olijven geënt zijn op de edele olijf die Israël is. Ons godsbesef, ons godsgeheim is gekoppeld aan Israël. Wij zijn van huis uit Jood. Dat is een prachtig programma geweest van de KRO, jaren geleden. Katholieken zijn van huis uit Jood. De gelovende menswording, ik heb het al benadrukt, het belang van de incarnatie. Die heilige God van Israël heeft zich laten zien in de gestalte van Jezus Christus. Daar breken wij natuurlijk ook met Israël. Dat is een van de grote verschilpunten met het huidige Jodendom. Maar die belijdenis dat God bij ons is gekomen, is wel Joodse erfenis. Het zijn Joodse christenen die het Nieuwe Testament hebben geschreven en die belijden dat hun God in Jezus te zien is geweest. Wie mij ziet, ziet de Vader. Dan hebben we natuurlijk waar ook dominee Dreuver eigenlijk naar verwezen heeft, de trinitaire geloofsbelijdenis, Vader, Zoon en Heilige Geest, als gemeenschappelijke geloofsbelijdenissen van de kerk. 15 eeuwen Sapientia Christiana zou je kunnen zeggen. Dus ook Augustinus, maar ook de moderne devotie, om het bij Nederland te houden, zijn natuurlijk belangrijke erflaters geweest voor zowel Rooms-Katholiek als voor protestanten. Thomas à Kempis wordt ook door heel veel protestanten zeer gewaardeerd als spiritueel man. Maar er is nog geen volledige communio. En ook dat moeten we vandaag, denk ik, wel zeggen. Maar ik begin eerst nog met wat mooie dingen te zeggen over de Reformatie. De liefde voor de Heilige Schrift. Dat is iets wat, denk ik, iedere katholiek misschien zelfs jaloers op kan zijn. Toch steeds weer die liefde voor de Schrift. De liefde voor die heel veel katholieken eigenlijk heel goed zouden kunnen gebruiken. Daarmee de liefde voor Jezus Christus, die in de protestantse traditie natuurlijk heel sterk aanwezig is. En de uitgebreide zangcultuur. Katholieken zijn toch vaak erg afhankelijk geworden van het koor. Zeker in Nederland. In Duitsland is dat nou alweer anders. Ben je in Kevelaar, in de basiliek van Kevelaar, nou dan is het vaak ook een strijd tussen orgel en zingend volk. Maar dat heb je in Nederland minder. Maar er zijn ook nog steeds een aantal uitdagingen voor het ecumenische gesprek. We zijn er nog niet. De volledige
communio tussen Rooms-Katholieken en protestanten moet nog komen. En dat heeft te maken, denk ik, met een cluster van vragen die te maken hebben met kerk, ambt en sacrament. Daar zitten nog steeds de grote vragen. Dat heeft ook te maken met de plaats van Maria. En dat is misschien in de praktijk nog wel veel belangrijker dan allerlei theologische noties. We hebben verschillende subculturen. We hebben een andere nestgeur. Ik zal dat zo dadelijk ook nog wel even uitwerken. Maar we beginnen eerst met de kerk. De katholieke visie op de kerk als sacrament voor de wereld. Sacramentele heilsbemiddeling. Ik denk dat dat voor heel veel protestanten tot net iets te veel gevraagd is om zo over de kerk te spreken. Maar we kunnen zo dadelijk in de dialoog daar met elkaar over spreken nog. Hè? Dan de vraag, hoeveel pluriformiteit is nog legitiem? Is het niet zo dat toch in de reformatie dat eindeloos splitsen iets is wat spannend is? En dat heeft ook te maken met een bepaalde visie op kerk. Ik heb hier gesproken over de repeterende breuk. Dat is een uitdrukking niet van een Rooms-Katholiek, maar dat is een uitdrukking van een protestantse theoloog. Die zegt, ja, als je gaat kijken naar de reformatie, dan heeft het iets van een repeterende breuk. En omwille van de waarheid worden er nieuwe kerkjes opgericht. We spraken even al bij het eten over de fusie van Nederlands hervormden, gereformeerden en Lutheranen. Tegelijkertijd ontstonden er weer 2 nieuwe kerken. Kerkjes, weliswaar, maar niet alle konden meegaan met die fusie, met het fusieproces. Dan de thematiek van het ambt. We hebben natuurlijk van oudsher in de katholieke traditie bisschop of episcoop, presbyter en diaken. Iets daarvan, van een driedeling, heb je natuurlijk ook in de protestantse traditie. Maar toch weer anders. En met name dan ook de thematiek van de band met de bisschop van Rome als de huidige Petrus. En wat van belang is natuurlijk, iets van hoe verhoudt zich nou dat gemeenschappelijk priesterschap, wat wij als katholieken gelukkig na het laatste concilie weer ontdekt hebben, denk ik sterker ontdekt hebben dan daarvoor. Maar hoe verhoudt zich dat gemeenschappelijk priesterschap voor alle gedoopten, waar ook Paus Franciscus nu op doorborduurt met zijn synodaal proces, ten opzichte van het wijdingspriesterschap. Dat is in de katholieke kerk op dit moment ook een spannend thema. Hoe verhoudt zich nou die 2 vormen van priesterschap? Maar het is wel iets wat ook ons onderscheidt van dat wijdingspriesterschap, althans, van de reformatie. De verhouding van woord en sacrament. Ik heb net al als loftuiting geuit de liefde voor de Heilige Schrift, maar is er in de reformatie, althans in de meeste reformatorische tradities, niet een onderwaardering van het sacrament? Dus dat je kan zeggen van, krijgt überhaupt het avondmaal wel de aandacht die het zou mogen verdienen? En is niet in de loop van de tijd, in de reformatie, het woord zozeer centraal komt te staan, dat het belang van het sacrament wat op de achtergrond is gekomen. Kijk, een Augustieviering in de moderne zin, in Vaticaan II, heb je eigenlijk 2 evenwaardige elementen, afgezien even van de openingsritus en de slotritus, de dienst van het woord en de dienst van de Eucharistie. Elke viering kent ook een avondmaal. Dat is natuurlijk in de protestantse kerk niet het geval. Op enkele uitzonderingen, de Domkerk bijvoorbeeld in Utrecht, na. Maar daar zit denk ik ook een punt van verder gesprek tussen Rome en de Reformatie. Überhaupt, Eucharistie en avondmaal blijft een spannend gegeven. En dan gaat het mij eigenlijk, en dan zeg ik als bisschop iets heel erg spannends, gaat me niet om dat woord transsubstantiatie. Mag het als bisschop misschien helemaal niet zeggen, maar eigenlijk, ik zeg het toch wel eens meer bij lezingen, ik geloof niet in transsubstantiatie. Even een paar seconden wachten, want dat is filosofie. Waar geloof ik wel in? En dat is iets wat trouwens ecumenisch ons verbindt. Dat is presentia realis, werkelijke tegenwoordigheid. Daar moeten wij nog verder over nadenken. Dat is ook gelukt. Calvijn kent trouwens ook in de institutie de uitdrukking presentia realis. We zien het ook in het Lima-rapport. Maar er is in de Reformatie geen blijvende presentia realis. U zult in de protestantse kerk geen tabernakel vinden, geen godslamp die bij de tabernakel brandt vanuit het geloof dat Christus in dat teken van het brood
bij ons wil blijven. Ik weet ook dat dat onder predikanten een spannend gegeven is geworden, wat er dan gebeurt met de overgebleven restanten van het avondmaal. Hè? Dus dat de wijn kan naar de jongerenclub en het brood kan bij wijze van spreken naar de vogels. Dat is voor een katholiek natuurlijk een onvoorstelbare profanisatie van het eucharistisch brood. En ik merk wel dat dat ook denk ik ook door de ecumenische contacten, dat er ook vragen zijn, is dat eigenlijk wel de juiste omgang met het sacrament? Dan de plaats van Maria. Ik kom zelf nu uit Brabant, hier in Limburg weet men er ook genoeg van. Er is natuurlijk een enorme Maria-devotie. Mensen gaan niet meer naar de Eucharistie, maar ze gaan wel naar een kaarsje opsteken bij Maria. Ik zie dat in de Sint-Jan gebeuren. Zelfs in de meimaand, als Maria bij het hoogaltaar staat. Dat mensen onder de mis een kaarsje aansteken bij Maria en dan weer het pand verlaten. Tot enige irritatie van mij persoonlijk bijvoorbeeld. En denk ik van de meeste priesters. Maar het gebeurt wel. En dan denk je, ja, daar is weer iets aan de hand wat katholieken zouden moeten leren. Dat natuurlijk toch de ontmoeting met Christus in de Eucharistie belangrijker is dan het kaarsje bij Maria. Of dat Maria ons bij Christus brengt. Ik denk dat dat ook... Paus Franciscus heeft recent een mooie tekst geschreven en dat vind ik eigenlijk een mooie insteek. Maria is de eerste van de gelovigen. Dat is natuurlijk een enorme, in de loop van de tijd in de Mariologie, een enorme opwaardering geweest van Maria. Je kon bijna niet groter over Maria spreken. Ik denk dat we eigenlijk wat dat betreft ook weer een enige voorzichtigheid of bescheidenheid moeten ontwikkelen. Al zijn er in de wereldkerk wat dat betreft ook dus minimalisten en maximalisten, zou ik bijna zeggen. Dus je kunt meerdere Maria-vroomheden in één Rooms-Katholieke kerk tegenkomen. Maar ik denk dat als we kijken naar hoe Vaticaan II over Maria spreekt, dat gebeurt in het document over de kerk. Dat is heel belangrijk, hè? Geen apart Maria-document. Vaticaan II spreekt over Maria in het document over de kerk. En in die zin is Maria dus prototype van ons geloof. Eerste van de gelovigen. Mooi woord van Paus Franciscus. Maar ik zei al zojuist, die verschillen, die theologische verschillen zullen voor de gemiddelde gelovigen geen eens zo belangrijk zijn. Ik denk dat misschien nog wel belangrijk is de nestgeurverschillen. De sfeer in onze kerken is anders. Spreken we over Christus of over Christus? Als iemand spreekt over Christus, dan zal een katholiek zeggen, dat is niet van ons. Dat is iemand van de andere kerk. Er zijn gelukkig ook een aantal protestanten die gewoon Christus zeggen, maar wij zeggen heel gemakkelijk onze lieve Heer. Nou, dat zal een rechtzinnige protestant niet gemakkelijk over zijn lippen krijgen vanuit de heiligheid van God. Die zal het liever hebben over de Heere God. Maar onze lieve Heer vinden ze dan weer net iets te gemakkelijk of zo, of te zoet. Terwijl voor heel veel katholieken is dat natuurlijk juist ook iets van de intimiteit en van de bijna mystieke verbondenheid met God. Hoe hard speelt het orgel? We hebben het al even over gehad, hè? En hoe hard zingt de gemeente? Nou, dan is dat natuurlijk, dat zijn allemaal nestgeurverschillen die in de praktijk het verschil tussen Rooms-Katholiek en protestant denk ik nog steeds bepalen. Bruggen naar tijdgenoten, maar ook naar mensen met een ander geloof of mensen zonder geloof. Ik denk dat dat heel belangrijk is, dat we het juist geleerd hebben, ook, althans in onze kerk sinds Vaticaan II, ecumenische beweging, interreligieuze beweging. We zijn geroepen om ook te zoeken naar mensen buiten de christelijke traditie en dus ook met andere geloven en of geen geloven, ook met humanisten proberen in dialoog te treden. In ieder geval hebben we door schade en schande, laten we dat kijken naar de kerkgeschiedenis ook erkennen, geleerd dat geloof altijd vraagt om vrijheid en altijd geweldloos moet zijn. We kunnen anderen niet dwingen tot geloof en we kunnen ook anderen nooit met geweld tot geloof brengen. Dat is in het verleden wel eens anders geweest, zoals u weet.
Nou, er zijn ook allerlei mooie vormen van interreligieuze dialoog gegroeid. Ik denk ook heel belangrijk bijvoorbeeld in een land als Nederland, waar toch 1 miljoen moslims leven. Ook als je daar niet gelukkig mee bent, ze zijn er wel, op de 18 miljoen. En wij zullen op een of andere manier een modus moeten vinden om met elkaar op een vredelievende manier aan onze samenleving gestalte te geven. En uiteindelijk, een mooie uitdrukking van de Tweede Vaticaanse Concilie, met alle mensen van goede wil. De paus schrijft altijd teksten nu aan de eigen katholieken, andere christenen, anders gelovigen, maar uiteindelijk aan mensen van goede wil. En we hebben nogal wat uitdagingen rond de grote vragen van de wereld. Met name, zoals dat in Laudato Si door paus Franciscus in 2015 ook verwoord is. Hoe kunnen wij zorgen voor een wereldwijde sociale gerechtigheid? En de paus is eigenlijk heel fel als het gaat om de westerse wereld. Wij hebben veel te veel goederen naar ons toe gehaald ten koste van andere mensen. En dat is iets wat de paus aanklaagt. Als je de stukken van Laudato Si leest en je weet niet dat het door de paus geschreven is, dat is een hele radicale, aanklagende taal. Maar het is natuurlijk nog steeds zo dat bijna 1 miljard van de 8 miljard wereldburgers het meest minimale moeten ontberen, terwijl wij in Nederland over het algemeen aan de goede kant van de streep zitten en misschien wel veel te veel hebben ten opzichte van de mensen die helemaal niets hebben. De paus klaagt dat aan en tegelijkertijd komt hij op voor moeder aarde als ons gemeenschappelijk huis. Prachtig woord van de heilige Franciscus in het zonnelied, onze moeder aarde. Ik denk dat we ook kunnen zeggen dat in het leven van andersgelovigen en van humanisten er vaak veel goedheid te constateren valt. En dat we dat ook weer hebben geleerd. Ook als mensen niet in God geloven, zie je dat ook daar vaak veel goedheid te constateren valt. En wat is dat dan? Nou, wij kunnen dan denk ik in geloof zeggen, dat is het werk van de Heilige Geest. Ik denk dat we allemaal humanisten kennen, of mensen zeggen die niet in God geloven en die toch op een hele humane wijze aan hun leven gestalte geven. Zij zullen dat niet zo interpreteren, maar wij mogen wel kijken naar hen, zeggen, daar is ook Gods geest aan het werk, ver buiten de christelijke cultuurkring. En uiteindelijk, en dat is wat paus Franciscus ook nu voortdurend benadrukt, er is maar 1 mensheid, er is maar 1 mensenfamilie, heeft de kerk trouwens altijd gezegd, hè? Dat was ook de grote reden om het nationaal socialisme principieel af te wijzen, die binnen die mensenfamilie allerlei onder- en bovenklassen of rassen erkende. Nou, dat hebben wij nooit gedaan. Er is 1 mensenfamilie, alle mensen zijn schepselen van God. En in die zin hebben ze ook allemaal een unieke waardigheid die wij moeten beschermen. En in die zin, en dat doet de paus denk ik ook in Laudato Si, oproepen alle spirituele krachten die er in de wereld zijn te bundelen, om dan ook de gezamenlijke opdracht waar te maken om de grote uitdagingen waarvoor we staan, en die zijn niet gering door de komende decennia, alleen als het gaat om bescherming van de aarde en sociale gerechtigheid, om die dan ook vanuit die verschillende spirituele krachten die er zijn, aan te pakken. Ik dank u wel. Bruggen bouwen op 2 totaal verschillende manieren, maar ze komen wel weer bij elkaar. We hebben afgesproken dat we het ook, misschien is dat dankzij de regen dat de club iets kleiner is, kunnen we ook makkelijk een discussie voeren. Dus ik weet niet of er al brandende vragen bij een van u zijn. Ja, mijn vraag gaat over de sacramenten. Dus de protestantse kerk heeft 2 sacramenten, doop en avondmaal. De katholieke kerk heeft er 7. Hoe gaat het met andere gelovigen, dat wil zeggen iemand die niet protestant is, kan die aan het avondmaal deelnemen? Of aan de doop? En hoe gaat het in de katholieke kerk met iemand die gelovig is, bijvoorbeeld een protestant? Mag die wel of niet aan de mis deelnemen? Nee, ik vraag het allebei hoor.
Misschien is dat handig, ja. Herhaal nog maar even, want iedereen heeft het nog horen. Moet ik het vragen? Herhaalt u wat of moet ik het vragen? Wacht even. Goed. Ja. De vraag was over de sacramenten. Als ik het verkeerd samenvat, moet u het zeggen. Sacramenten, Rooms-Katholieke Kerk heeft er 7, Protestantse Kerk heeft er 2. Maar u zoomde in op de Eucharistie, zeker het avondmaal. Mag een Rooms-Katholiek deelnemen aan het avondmaal in de Protestantse Kerk en omgekeerd. Dat was u. En de doop. Ja, de doop zijn we denk ik heel snel klaar. Dat is volledige dooperkenning. Dus ik kom nu zelf uit Houten. Daar leef ik nu mee. Ik ben natuurlijk verbonden aan de landelijke kerk, maar ik leef mee in de protestantse gemeente. Dat zal u ook verwachten natuurlijk, dat ik als Kriebe ook meeleef met de lokale protestantse gemeente. Daar was kort geleden iemand die altijd in de Rooms-Katholieke Kerk, maar om bepaalde redenen kwam die naar de protestantse kerk. Nou, daar was de vraag natuurlijk aan de orde, moet hij dan opnieuw gedoopt worden? Moet hij opnieuw belijdenis doen? Nee. De doop erkennen we volledig. Belijdenis doen is eigenlijk geen sacrament, zoals u weet, maar dat is een soort in het verlengde van de kinderdoop, dat je ook dat moment hebt dat die doop, dat je die als het ware ook zelf, ik zal het maar even zo, er is nog veel meer over te zeggen, maar dat je die tot jezelf ook voor je eigen rekening ook neemt. Het sacrament van het heilige avondmaal is van de Eucharistie is wat ingewikkelder. Om het zo maar te zeggen. Je zou kunnen zeggen, als de roep van Christus klinkt, doe dit tot mijn gedachtenis, dan is het niet zo ingewikkeld. Maar in onze kerktradities is het wel ingewikkeld. En dat heeft te maken natuurlijk met wat bisschop de Korte er net ook weergaf over dat eigene. Hoe kijk je naar het sacrament van de Eucharistie van het avondmaal? Daar is in de protestantse traditie, in de reformatie ook veel over geworsteld. Dat is ook niet helemaal eenduidig. Als je de grote reformatoren hebt, Calvijn, Luther, Zwingli. Calvijn natuurlijk Frankrijk, Luther Duitsland, Zwingli Zwitserland. Met natuurlijk een brede uitwaaiering. Dan zie je dat men ook verschillende accenten legt. Als u het nu aan mij, en dat kwamen we eigenlijk wel heel dicht bij elkaar, persoonlijk vraagt, dan komt het erop aan, en daar zie ik de verbinding, de presentia realis van Christus. Is hij nou werkelijk degene die je uitnodigt en die in brood en wijn in ons midden is? Die zijn lichaam, bloed in die gestalte van brood en wijn met ons deelt. Als ik zelf het avondmaal mag bedienen, zeg ik ook altijd, in de meeste vieringen waar ik dan voor ga, kan dat ook lichaam van Christus. Bloed van Christus. Waar denk ik het verschilpunt zit, maar dat is een beetje detailistisch, is dat we als protestanten dan wel zelf vaak zeggen, ja, maar je moet dat vanuit de Heilige Geest, dus niet in die substantie zelf, maar in de geestelijke zin van het woord verstaan. Nou, daar zit denk ik die permanente presentia in de godslamp en in de tabernakel. Dan zeggen nee, het gebeurt op dat moment. Waarin op een geestelijke wijze, door de geest, de aanroeping van de geest, dat we dat geloven, dat dat dan ook reëel presentie van Christus is. Nou, ik besef heel goed, als je dit aan iemand die niet zo'n sterke kerkelijke achtergrond heeft uit moet leggen, dat hij zegt, nou het klinkt wel heel interessant en heel geleerd allemaal en heel boeiend, maar waar heb je het in vredesnaam over? Daarmee wil ik het niet bagatelliseren, want dat is een fundamenteel punt. Maar tegelijkertijd wel een kritische kanttekening erbij maken. Is het verschil, nou dat is, zeg ik als protestant, is het verschil nou werkelijk zo groot dat dat onoverkomelijk is? Tegelijkertijd denk ik, je moet elkaar ook niet overvragen. Ook niet in de ecumene. Laten we nou niet, dat zeg ik vaak ook tegen protestanten, laten we nou niet eindeloos op dit punt de staf breken. Want er is heel veel, bisschop de Korte gaf het ook aan, wat er gegroeid is en waar we wel zo met elkaar, nou laten we daar nou eerst maar eens beginnen. Tegelijkertijd
raakt het mij wel. Als je voor mij persoonlijk ook in de Eucharistie, het avondmaal, dan zitten we bij het hart van het christelijk geloof. Dat we het niet samen kunnen vieren, dat doet zeer. Nou, dat is een beetje persoonlijke ontboezeming. Tegelijkertijd laten we ook de verschillen accepteren die er zijn. Wij kunnen het ook met een wereldkerk niet zomaar even veranderen. Dat gaat natuurlijk ook niet. Maar nou, zo sta ik erin. Ik weet u, bisschop de Korte, Gerard? Ik kan wat iets aanvullen nog. Ik denk dat dominee Dreuver helemaal rond de doop natuurlijk volledig gelijk heeft. U kent misschien hoe die discussie ontstaan is, in Nederland althans, met het huwelijk van prinses Irene. En dat toen dat ze in Rome is overgedoopt als zij niet gedoopt zou zijn. Hè, dus een voorwaardelijke overdoop. Nou, dat gaf een enorme commotie in katholiek of in christelijk Nederland. En dat is de reden geweest waarom kort daarna in de contacten tussen de beide kerken uiteindelijk die dooperkenning is gekomen in de jaren 60. Dat was al voor Nederland althans een belangrijke reden om te komen tot de wederzijdse dooperkenning als er trinitair gedoopt wordt. Hè? Dus als men gedoopt wordt in de naam van de Vader, de Zoon en de Geest. Die thematiek van de Eucharistie is inderdaad een hele gevoelige. Wordt in de katholieke kring, althans in Nederland ook niet algemeen meer aanvaard, maar de officiële leer van de kerk is dat er een fundamentele band is tussen de kerkelijke communio en de eucharistische communio. Dus dat je pas samen Eucharistie kunt vieren en ook samen kunt aangaan, de Eucharistie kunt ontvangen, als er ook een volledige kerkelijke communio tot stand is gekomen. En dat betekent dus dat in de leer van de katholieke kerk op dit moment eucharistische gastvrijheid niet bestaat. En dat is inderdaad pijnlijk, juist als je meer en meer het geloof van de protestantse christen hebt leren kennen. En ook bijvoorbeeld de vroomheid rond de band en de relatie met Jezus Christus hebt leren kennen. Dus het is een pijnlijk gegeven. En ik denk dat we daar misschien dan te weinig ook nog bij stilstaan. We zeggen, nou ja, zo is het nu eenmaal. Maar als je, wat u ook terecht benadrukt, de pijn daar niet van beleeft, omdat we ook steeds meer en meer dichter bij elkaar zijn gekomen, dan is dat niet goed. Dus het zou goed zijn dat we die pijn ook erkennen en uitspreken. Maar tegelijkertijd moet ik als bisschop ook zeggen van, daar is al nog een grens, omdat wij nog geen volledige kerkelijke communio hebben gerealiseerd. En dat is in de katholieke traditie op dit moment eigenlijk de leer. Hè? Dus je viert in de Eucharistie de kerkelijke communio die er feitelijk nog niet is. Dus dan ga je ook iets symboliseren in dat samenvieren wat er helaas nog niet gegroeid is. We zijn wel op weg naar steeds grotere communio, steeds grotere kerkelijke gemeenschap, maar die is er nog niet volledig. Dat is een beetje de Rooms-katholieke visie op dit terrein. Dank u wel. Ik proef toch wel duidelijk ook het begin van het bouwen van een brug ook op dit punt. Maar daar zullen nog hele grote stappen genomen moeten worden. Ja. De kerk als lichaam van Christus. De kerk als lichaam van Christus. Dus als ik aan het avondmaal deelneem, of aan de communie, als ik eerst netjes aan de pastoor vraag, vindt u dat goed? Dan zegt hij, dat is uw verantwoordelijkheid. Maar in ieder geval ervaar ik dan dat we samen het lichaam van Christus zijn. Dank voor de toevoeging. Ja. Ik luister het verhaal zo aan van de sprekers van vanavond, waarvan ik het heel fijn vind dat ze er zijn. En ik hoor Monsieur de Korte zeggen, nog niet. Nou, dan waag ik het toch maar. We kennen elkaar wat beter, dus ik durf dat wel te proberen. Wat voor stappen zou u voor u zien om steeds dichter te komen bij die eenheid, waarbij dan ook een ecumenische gast of een eucharistische gastvrijheid voor iedereen is weggelegd? Wat moeten we nog doen? Nog niet. Nog niet. Maar er komt een moment, toch?
Jawel, nee, maar dat heb ik dus gezegd in mijn verhaal. Er is een cluster van thema's die theologisch nog verder moeten worden doordacht. Ja, maar hoe gaan we dat doen? Nou, dat gebeurt ook nog steeds. Er zijn voortdurend natuurlijk ecumenische gesprekken over wat kerk zijn is. Ook rond sacramenten, rond ambten. Als we daar grotere overeenstemming bereiken, dan komt die kerkelijke communio ook dichter in. Kijk, we hebben natuurlijk rondom het godsgeloof. Rond de persoon van Jezus Christus. Daar hebben we hele grote overeenstemming bereikt. In de ecumenische gesprekken. Ook met de kerken van het oosten. Rond de Heilige Geest. De hele thematiek van de epiclese en noem maar op. Dus daar zijn hele grote stappen gezet al. Maar de verschillen blijven cirkelen rond kerk, ambt en sacrament. En daar moeten we denk ik theologisch nog verder over nadenken. Nou weet ik wel dat er gesprekken zijn, maar dat zijn natuurlijk geen uitkomsten daarvan die echt door iedereen bekend worden gemaakt. Nee. Dus het speelt zich een beetje in het verborgene af, denk ik, voor heel veel mensen die hier zitten. Ik ben niet helemaal een vreemde in Jeruzalem, maar ik weet ook niet precies van alle thema's die op dit moment op die manier besproken worden. Dus zou het ook niet belangrijk zijn om daarover nog veel meer met elkaar te delen? Zeker, en ook de dingen bekendmaken. Dat hebben we niet genoemd, maar dat is wel een heel belangrijk thema geweest. Het grote thema van Luther was de rechtvaardigingsleer. We hebben op dit terrein natuurlijk, zowel met Lutheranen als met gereformeerden, overeenstemming bereikt dat de rechtvaardigingsleer geen kerkscheidend thema meer is. De verklaring van Augsburg, waar ook kardinaal Kasper een grote rol heeft gespeeld vanuit de Rooms-Katholieke Kerk. Dat zijn noties die ontzettend belangrijk zijn, zeker op theologisch niveau. Want het kloppend hart van Luther was, hoe krijg ik een rechtvaardig God? Nou, daar hebben we gelukkig ontdekt dat er allerlei communicatieproblemen zijn geweest, dat bepaalde woorden in de Rooms-Katholieke traditie, in de protestantse traditie anders werden uitgelegd, maar dat we op dat terrein hebben gezegd als kerken naar elkaar toe, dit is geen kerkscheidend thema meer. En dat is natuurlijk een enorme stap geweest, denk ik, in de goede richting van toenadering tussen de kerken van de Reformatie en de Rooms-Katholieke Kerk. Zo zijn er dus, kijk, ik ben vanuit het historicus, zei ik al, we hebben natuurlijk een breuk van 1000 jaren met Oosten en 500 jaren binnen de Westerse kerk. Als je ziet wat in de laatste 100 jaar aan toenadering is gerealiseerd, ja, dat is natuurlijk ook eigenlijk historisch gezien heel snel gegaan. En in die zin hebben we natuurlijk als christelijke gemeenschap, kijk, er zijn 2,5 miljard christenen in de wereld, hè? Dus ongeveer een derde van de wereldbevolking is christen. Wij doen altijd erg moeilijk nu en spreken veel over de kwetsbaarheid van de Nederlandse kerken. Maar wereldwijd is het christendom nog nooit zo vitaal geweest, denk ik wel eens, als op dit moment. Er zijn nog nooit zoveel mensen geweest op de wereld die Jezus Christus als leidersman accepteren, als centrum van hun leven. En dat zijn evangelie ook leidraad is voor het leven. Moeten we ook eens tegen elkaar zeggen. En met name omdat die christenen steeds meer, als aan de grote traditie, steeds meer bij elkaar komen. En in die zin is natuurlijk de crisis in de orthodoxie een enorme terugslag. Een terugval. En dat zal ook niet zo snel, denk ik, hersteld worden, ben ik bang. En dit is voor de andere tradities, ik denk ook voor de paus bijvoorbeeld, maar ook voor de Wereeldraad in Genève, heel voorzichtig met alle partijen in contact blijven in de hoop dat de breuk niet nog groter wordt, ook met de andere christelijke tradities. Ja? Kleine aanvulling? Nou, een beetje vanuit, we hebben wat verschillende perspectieven voor insteek. Ik denk ook, wat staat ons ook te doen voor die breuk of die brug wat makkelijk te slaan. Ik zou zelf ook zeggen, een beetje aansluitend bij mijn bijdrage, niet door de betekenis van de Eucharistie of van het avondmaal te nivelleren. Van we zijn het toch wel zo'n beetje allemaal met elkaar eens, wat maakt het uit? Dat is volgens mij geen winst. En dat vind ik dan ook heel terecht om te zeggen, ja wacht even, daar zitten toch wel even verschillen, dat is heel heilig wat daar gebeurt. Maar juist door naar de diepte te gaan,
Als de Kutte ook aangaf waar het om gaat, is de presentia realis van Christus. Dus om dat als protestanten en als katholieken naar dat geheimenis en die verwondering met elkaar te delen, dan denk ik, daar kunnen mooie dingen gebeuren. Daar ligt volgens mij de brug. Dus niet door nivellering, maar door juist het geheimenis en de verwondering met elkaar te delen. Dank u wel. Ik begin eerst aan die kant en dan is daar ook nog een vraag. Theo. Misschien in het verlengde van die vraag. De katholieke traditie, wij doen alsof dat één traditie is, maar als er nog één kerk is waar heel veel vleugels in een kerk zijn, is dat ook de Rooms-Katholieke kerk. Bij de protestanten zijn het dan allemaal aparte kerken. Nou goed, dat is de ene kant. Ik wilde eigenlijk naar vragen, leiden er meer wegen naar Rome? Met andere woorden, ik begreep uit de ecumenische traditie van de laatste jaren dat wij erkennen dat in de andere kerk ook Gods geest werkzaam is. Met andere woorden, dat we broeders en zusters in Christus zijn. In hoeverre streven wij naar eenheid, dat wij allemaal op dezelfde manier geloven of niet? Of laten we een aantal verschillen, ook zeker in de culturele traditie of de Nesgeur-traditie waar de bisschop het over had, erkennen wij dat die verschillen er zijn. En dan wil ik ze niet meer relativeren, dat bedoel ik dus niet. Maar met andere woorden, hoe ver willen wij dat wij alle 2,5 miljard mensen precies hetzelfde denken over al deze geloofsrijkdommen die we hebben met elkaar? Misschien zal ik een korte dan... U doet het beide, dus u staat er nog. Kijk, het is zo'n uitdagende vraag. Ik heb mijn proefschrift toen geschreven over kerkelijke eenheid en diversiteit. Dus dat raakt hier direct aan. Hè? Ook dat, wat mij betreft, werpt dat ons weer terug, of zet het ons weer terug, doet het ons denken aan God zelf. 1 en 3 tegelijkertijd. Eenheid betekent nooit uniformiteit. Allemaal hetzelfde. Dat is eigenlijk geen eenheid, dat is dupliceren van jezelf. Eenheid vraagt om diversiteit. Maar diversiteit, als het los van elkaar staat, dan komen we in pluralisme terecht. Die verschillende wegen naar Rome, als we zeggen, nou ja, het maakt toch al niet uit of jij dit paadje gaat en ik ga dat paadje. Het is wel allemaal naar Rome, dus er moet toch iets gemeenschappelijks in zitten. Dus we maken het ons te gemakkelijk om te zeggen, nou, laten we het maar gewoon naast elkaar zetten, het maakt niet uit. We maken het ons ook veel te gemakkelijk om te denken dat dat alleen maar onze eigen weg is, want dan zitten we in onze eigen bubbel. De spanning is nu juist om het in die eenheid, die vraagt om diversiteit, en diversiteit die vraagt om eenheid, om het daarin uit te houden. En dan te zeggen, nou dat is heel goed dat er verschillende wegen zijn, want we zijn als mensen ook verschillend. En ik ben dus erg blij dat ik in de protestantse kerk zit en niet in een hele smalle gereformeerde kerk of in een hele smalle Lutherse kerk of in een hele smalle katholieke kerk, als die al bestaat, een hele smalle katholieke kerk, want dat is volgens mij een contradictio in terminis. Maar omdat je die diversiteit ook nodig hebt. Ook nog even één voorbeeld, als we de Bijbel nemen, dat is een bibliotheek van boeken. 66 stuks. Die moet je niet tegenover elkaar uit gaan zitten spelen of los van elkaar. Nee, ze zitten allemaal, en niet alleen maar formeel in één band. Nee, ze zijn allemaal het godsgetuigenis, zal ik maar zeggen. Maar je kunt ze ook niet allemaal zomaar op elkaar leggen. Er zitten toch wel behoorlijke verschillen tussen het ene boek en het andere boek. Nou, dat is nou net de aardigheid ervan. Het ene boek, met die grote diversiteit. Zo is het tussen ons mensen ook. En daarom ben ik erg blij dat de verschillende wegen naar Rome leiden. Nou ja, misschien zou ik nog een beetje grappenderwijs kunnen zeggen, ik ben heel erg blij dat de verschillende wegen naar Jeruzalem leiden. En dat Maastricht. Ja, misschien een kleine aanvulling. U weet misschien dat begin van dit jaar is het platform Rome Reformatie heeft zich gepresenteerd. Dominee, de voorganger van dominee de Reuven, dominee Plezier, Arjen Plezier heeft er een grote rol in gespeeld. En die heeft juist ook gezegd, hoe kunnen wij nu rond de persoon van Petrus, want dat is voor hem ook wel belangrijk geworden, die band met Rome, maar dan met de band met Petrus. Hoe kunnen we dat zodanig gestalte geven dat protestanten ook hun eigen liturgische traditie op een of andere manier wel kunnen vasthouden? Dat is denk ik naar de toekomst ook heel spannend. Hè? Dus hoe kun je toch een diversiteit aan tradities
accepteren, omdat er ook, er is al 500 jaar een Calvinistische liturgische traditie, een Lutherse traditie. Hoe kun je dan toch op een manier zoeken naar een zichtbare band met de huidige Petrus en toch ook hen de ruimte laten om die tradities ook te beleven. Maar dat is inderdaad, u hebt gelijk, Rooms-Katholiek in Nederland is weer anders dan Rooms-Katholiek in Italië of in Zuid-Amerika. Alleen al qua cultuur. Hè, je hoeft maar met enigszins te reizen over deze wereld om te zien hoe in de praktijk onze katholieke kerken in de verschillende werelddelen verschillen van elkaar. En elkaar ook weer kunnen verrijken. Dus we hebben nu reverse mission. Helaas, moeten we zeggen, is het ook nodig dat we te weinig priesters uit de eigen stal hebben. Maar juist de priesters die uit Zuid-Amerika komen of uit Afrika komen, kunnen ons ook weer in contact brengen met een katholieke kerk die wij zo niet kennen, maar die ons wel kan helpen en ons kan verrijken zelfs. Dan hier nog een laatste vraag. En dan kunnen we straks ook met een glaasje wijn of een glaasje sap erbij nog wat verder spreken misschien. Ja, laatste vraag. Calvijn, Monsieur de Korte, die praatte over het rechtvaardigheidsidee, dat geen kloof meer was tussen protestanten en katholieken. Nou heb ik vroeger wel eens rondgelezen in Calvinisme, en de dichter Revius. En daar kwam tot uiting dat mij is de God der wraken en zo. En via de alwetendheid van God komt hij dan tot de predestinatie. Dus lang voordat het geloven eigenlijk bestond, voordat wij mensen bestonden, wist God al dat hij de schepping ging maken. En hij wist ook al van tevoren, alwetend als hij is, wie precies in de hemel zou komen en wie niet. En dat was geen kwestie van rechtvaardigheid, dat was een kwestie van genade. Nou hoor ik u vertellen dat tussen protestanten, die geloven in de predestinatie, en wij katholieken, die daar niet in geloven, wij geloven in de genade, dat toch het begrip rechtvaardigheid geen item meer is. Dus dat betekent dat ofwel de protestanten laten de predestinatie los en accepteren onze genadeleer, en daarmee de rechtvaardigheid, ofwel u hebt het mis. Het gaat nu iets te snel hoor, het gaat nu iets te snel. En u formuleert het ook volgens mij niet juist. Ik spreek niet over ik ga het over de rechtvaardigingsleer. Dus hoe krijgen wij een rechtvaardig God? Hoe krijgen wij een God, om het even populair te zeggen, die ons accepteert? En dan ging het over de goede werken en over de genade. Nou, daar is in de ecumenische contacten tussen Rome en de Reformatie is overeenstemming bereikt dat uiteindelijk ook die goede werken gedragen worden door de genade. Nou, ik doe het heel kort samenvatten, want u haalt nu verschillende thema's door elkaar heen. Wij geloven ook, katholieken geloven ook in een verkiezend God. Predestinatie heeft te maken met verkiezing. En dat is een andere thematiek dan de rechtvaardigingsleer. Sorry, maar dat is niet de kwestie. De kwestie is in wezen dat je niet door de rechtvaardiging van je bestaan, door de rechtvaardiging van je daden heen, zoals wij katholieken dat denken, te bereiken. Ja, maar die goede daden van ons zijn ook genade. Juist, voor ons wel. Ja, maar voor de protestanten dus ook, hè? Juist, en ook Luther, dat die zeggen, ja luister, die daden van jou, die staan van tevoren vast, wij zijn allen verdoemd en God geeft aan sommigen de genade. Dat staat buiten de rechtvaardiging. Ja, het is allemaal iets te gemakkelijk nu. De massa damnata gedachte, de verdoemde, is Augustinus. Ja, dat komt er vanaf. Dus dat is ook gemeenschappelijke erfenis. Wij hebben ook in de katholieke traditie is er de gedachte geweest, velen zijn geroepen, weinig zijn uitverkoren. Maar dat is, wij hebben in de loop van de tijd, in de katholieke traditie, een heilsoptimistische visie op het lot van de mens gekregen. En op dit moment is dat ook door de huidige pausen wordt dat benadrukt. Zelfs dat we mogen geloven, hopen, niet geloven, maar mogen hopen dat de hel leeg zou zijn. Theresia van Lisieux,
hoopt dat ook, hè, bijvoorbeeld. Bij Origenes is als ketter afgewezen. Er zijn te veel teksten in het Heilige Schrift dat een eeuwig verloren gaan tot de mogelijkheden behoort. Maar de thematiek van de hoop op een alverzoening, want daar komt het dan op neer, is op dit moment in de katholieke traditie een geaccepteerde theologische visie. Dat je mag hopen op alverzoening. Dat alle mensen als schepselen van God tot hun bestemming komen. Het heeft ook weer allerlei kanten waar wij vragen bij hebben. Bijvoorbeeld dan, komt Adolf Hitler dan ook tot zijn bestemming? Of niet? Hè? Want dat heeft dus qua moraal weer een grote betekenis. Nee, maar om aan te geven dat al die verschillende tradities die er zijn, of denkbeelden, leerstukken, ook allemaal weer kanten hebben waar weer discussie over kan ontstaan. Maar waar ik over begon, dat ging dus over de rechtvaardigingsleer en dat ging over de verhouding genade en goede werken. En daar hebben zowel Rooms-Katholieken als protestanten van gezegd, uiteindelijk zijn ook die goede werken genade. Alles is genade. Ik wou hier eigenlijk de discussie wat anders gaan. Ja, dat wordt wel niet dat ik het niet boeiend vind. En ik denk dat meer mensen het boeiend vinden. Maar het is niet voor iedereen te volgen als ik zo rondkijk. Misschien kunnen we dat aan de bar, zou ik haast zeggen, nog even wat voortzetten. Ik heb een klein intermezzo. Dat wist ik ook niet, maar dat sommige dingen gebeuren gewoon plotseling. Er is iemand die heel graag een heel kort gedicht wil voordragen. Nou, ik heb gezegd, dat doen we er gewoon even als afsluiting en daarna sluiten we het formeel af. Goedenavond, beste mensen. Ja, ik had gelezen dat het vanavond over de ecumene zou gaan. En ik denk, oh, wat interessant. Toen dacht ik iets dieper na. Ik denk, hé, daar heb ik een gedicht over geschreven. Zo'n pakweg 15 jaar geleden. En volgens mij past het hier deze avond. Maar ja, ik wilde toch nog even vertellen hoe dat gedicht ontstaan is. Nou, het is ontstaan in Sittard. En dat was in de zomer. En ik reed met mijn fiets langs de Kolleberg. Nou, wat ik toen gezien heb, mensen. Prachtige bloemen, korenbloemen, klaprozen. Nou, ik kon mijn geluk niet op. Ik denk, hier moet ik iets mee. En toen heb ik een gedicht geschreven. En de titel van het gedicht is Vrede. Ik zal hem voor u voordragen. Denk aan Sittard. De bloemen in het veld heb ik nooit geteld. Ze verschillen van elkaar al meer dan 1000 jaar. Vele kleuren rood en geel, wortels, blad en steel. Tot een eeuwigheid en amen bloeien bloemen samen. Laat zo in alle geloven ons de ene God gaan loven. Ieder in zijn eigen kleur en verspreiden goede geur. Stop met het doodsgeweld. Leef als bloemen in het veld. Dank u wel. Ik denk dat dit een heel mooi slot was.